Ja. Weet iemand waar de heer Krijns is? Zullen we motie 2 even doen en dan komen we later op terug? Mag ik een vraag stellen, maar voorzitter? Heer Krijns. Kan de heer Krijns dat bevestigen? Nee, het is wel handig als u aanwezig bent. Uw motie werd geapprecieerd. Ik kan motie 1 oordeel Kamer geven als ik de motie mag lezen, als dat ik hem met de VNG onder de aandacht ga brengen van gemeenten en GI's. Dat is bij deze vastgesteld. Mevrouw Keizer? Ja, toch een vraag, voorzitter. Hoeveel hebben we er nu weer hier vandaag? Stuk 15. Dit zegt toch eigenlijk gewoon dat de staatssecretaris, dat het doel van de heer Krijns, namelijk dat gemeenten dubbele indicaties gewoon onderdeel moeten laten zijn van het beleid. Daar de staatssecretaris van zegt, ja, dat vind ik niet, maar ik zal doorgeven dat de heer Krijns dat wil als de Kamer het ermee eens, als voor deze motie stemt. We nemen elkaar toch hier zo een beetje in de maling, voorzitter. Nou, voorzitter, als ik iets onder aandacht breng bij de VNG, had het wel meer in dan als ik zeg, eigenlijk is het een ontraden motie. Dus dat vind ik een te flauwe, en ook, het doet onrecht aan als wij met de VNG erover in gesprek gaan. Dus volgens mij is het gewoon niet een reële weergave van een appreciatie.